Dit tableau stelt een hertenjacht voor. En dat kunnen we hier zien onder scène met de mond hinder, met een speer. En hij volgt hier een hert aan in een viever. Dat ik al ongevallen wordt door een hoen. Hier verderop op het tableau haast nog zo'n scène. Het is een hert dat wordt spietst door een man te peert met een speer. En dat wordt ook nog ongevallen door een hoen. En dit tableau hing in een paleis in Lissabon, in Portugal. Museum Prinsessenhof had het tegeltableau in Brooklyn gekregen van het Amsterdamse museum. Daar hong het in het restaurant. Het tableau is in het begin van de 18e eeuw makker trok de Nederlander Willem van der Kloet. Het bestaat uit zowat 600 tegeltjes en is 6 meter breed. En dit soort hele grote tableaus zijn eigenlijk alleen nog maar maken voor de Portugese merken tussen 1670 en 1720. En dit wie voor een paleis? Dit wie voor een paleis en er ben ik nog 19 oren tableaus voor het paleis maken. Dat is sloopt in 1899 en het tableaus ben verspreid trekken. En dit is een van de weinigen die er nog binnen. Het tegeltableau past nevens Jongstra goed in de expositie van Delfts en Friesk Ierdewerk.